Goedendag. Een drukke ochtendspits vanochtend. Dat was niet onlogisch, want het regende op sommige plekken van tijd tot tijd. En dat betekent toch vaak wel dat het aansluiten is op de weg. In de loop van de dag werd het toch op steeds meer plaatsen wel ietsje droger. Af en toe kwamen er nog opklaringen voor en dan was het toch wel prima weer om er even op uit te gaan. Af en toe even de radar in de gaten houden. Maar met name die temperaturen waren toch ook wel echt aangenaam, want in het zuiden werd het opnieuw een graad of 20. De weersituatie van dit moment. We zien een hoge drukgebied ten oosten van ons en lage druk juist ten westen. En wij liggen eigenlijk op de grens daarvan. Een frontaal systeem wat daar ligt met dus veel bewolking, af en toe ook wat regen. En daar verandert de komende dagen ook maar weinig in. Dat zien we ook goed als ik de animatie aanzet. Vanavond en vannacht trekken vanuit het zuiden weer enkele buien over met daarbij wat bewolking. Overigens nauwelijks wind, dus daar is ook kans op nevel of mist de komende nacht. Dan zien we in de nacht van vrijdag op zaterdag een hoogtelaag naderen, wat over ons land gaat trekken of net ten oosten. Daar kom ik zo nog even op terug. En ook richting de zondag blijft dat patroon eigenlijk zich voortzetten met lage druk ten westen van ons, waarbij nog steeds zachte lucht wordt aangevoerd. Dagelijks temperaturen boven de 15 graden, soms zelfs richting de 20 graden. Af en toe wat regen, maar ook echt wel droge momenten. Ik benoemde net al even dat hoogtelaag wat gaat overtrekken in de nacht van vrijdag op zaterdag. En daarvoor heb ik even twee korte termijn modellen erbij gepakt. Het Nederlandse harmonieweermodel wat we veel gebruiken, maar ook het Duitse Icon D2 weermodel. Allebei fijnmazige modellen die veel beter ook nog die lokale karakters van die systemen kunnen benadrukken. En als ik dan de animatie even aanzet van het harmonieweermodel, zien we inderdaad dat vanavond en vannacht enkele buien kunnen overtrekken. Allemaal niet heel speciaal. En dan kunnen dus ook die mistbanken gaan ontstaan. Vrijdag overdag overwegend droog, maar in de nacht van vrijdag op zaterdag zien we dat hoogtelaag naderen en dat activeert flink boven ons land. Daardoor kan er dan regionaal heel veel regenwater gaan vallen volgens dit Nederlandse harmonieweermodel. Maar daar zit nog heel veel onzekerheid in, want dat zien we goed terug als ik het Duitse Icon D2 weermodel erbij pak. Wel zit er zekerheid in dat die buien vanavond en vannacht gaan overtrekken, want die zien we ook goed terug hier in het Duitse Icon D2 weermodel. Daarbij dus ook hoge minima door die bewolking. Vrijdag overdag wordt het daarin ook tijdelijk even wat droger met maxima die weer richting de 20 graden gaan stijgen. Maar dan zien we vanuit het zuiden ook dat hoogtelaag naderen. Maar die blijft in dit model veel meer ten oosten van Nederland hangen en komt eigenlijk nauwelijks boven Nederland uit. Met bij ons droge periode en misschien in het westen van het land op de zaterdag zelfs wat meer ruimte voor de zon. Heel veel onzekerheid is nog in die modellen. Ik hoop dat ik morgen meer duidelijkheid heb over die periode van vrijdag op zaterdag en zaterdag overdag. Maar goed, op dit moment erg veel onzekerheid dus. Voor vanavond is er wel meer zekerheid. Het is overwegend bewolkt. Temperaturen zijn tussen 14 en 16 graden. En in de loop van de avond trekken vanuit het zuiden enkele buien het land binnen. En bij dat alles zat er dan maar een zwakke wind uit zuidelijke richtingen. Nou, die wind die zwakt nog wat verder af in de nacht, zeker landinwaarts. En daardoor kan er onder die vochtige omstandigheden al snel mist en nevel gaan ontstaan. Kan ook wel dichte mist worden, dus wie weet vrijdagochtend dat we daar toch ook wel wat last van hebben in de ochtendspits. En het is veelal bewolkt, dus die minima komen ook hoog uit, zo tussen 11 en 14 graden. En af en toe valt er dus nog een bui. Vrijdag overdag starten we dan dus ook nog met veel bewolking en ook die mist. En die kan wel eens lastig oplossen. Pas in de loop van de ochtend zal dat waarschijnlijk gaan gebeuren, maar als dat eenmaal gebeurt, dan kan de temperatuur nog hoog op gaan lopen. Zo 17 graden in het westen van het land, 19 graden in het midden en in het oosten en zuidoosten tikken we misschien wel weer die 20 of 21 graden aan. Daarmee weer een erg zachte dag en de wind, die waait er nauwelijks, is zwak uit de noordoostelijke richting. De dagen daarna dus in eerste instantie veel onzekerheid. Die zaterdag staat nu op een graad of 16 met bewolkt en regen, maar er kan dus nog wat verandering in komen. Wat wel zeker is, is dat het ook de dagen daarna vrij zacht blijft voor de tijd van het jaar. Op maandag, dan trekt weer de storing over, kan weer wat regen gaan vallen. Maar in de loop van de nieuwe week, dan lijkt toch hoge druk meer invloed te gaan uitoefenen. Krijgen we meer ruimte voor de zon, vaker droge momenten, beginnen die nachten ook langzaamaan af te koelen. En dan laten we waarschijnlijk dat bewolkte en echt wisselvallige weer even weer achter ons. Tot de volgende keer!